Voetbalverenigingen met natuurgrasvelden in de gemeente Bergendal krijgen een bijzonder cadeau van hun lokaal bestuur. 5 vogelhuisjes, gemaakt door Pleurijn. Deze moeten bijdragen aan het onderhoud van de grasmatten. De vogelhuisjes die worden opgehangen voor spreeuwen eigenlijk. En spreeuwen die eten graag engelingen. Dat zijn de larven van allerlei merkwaardige muggen en andere beesten. Engelingen die zitten in voetbalvelden. Die eten eigenlijk de wortels van de grassprieten op. En dan gaat het gras dood. Dus dat gaat hem veel geld kosten als er weer nieuw gras aangelegd moet worden. Spreeuwen, dat zijn de beste vogels voor deze engelingen, want die hebben hele lange, kleine, smalle snaveltjes. Die kunnen zonder dat ze de grassprieten eruit trekken, precies langs de grassprieten naar beneden om daar die larven op te eten. En dat moet je doen in het voorjaar, als de spreeuwen dus kleintjes hebben. En die kunnen daar mooi hun kleintjes mee voeden. De gemeente was enthousiast. Daar ben ik direct naartoe gegaan naar de wethouder. En ik heb dit besproken. En die zei, ik vind het ontzettend goed idee. Want dan snijdt het mes aan vele kanten. Gewone vogelhokjes, als je die elders koopt, zijn €34,95. En bij Pleurijn zijn ze nu €15. Dus mooier kan het eigenlijk niet. Het is goed voor het milieu. Want er worden dan nergens andere giffen gebruikt om het een of het ander weer uit te roeien. De cirkel is dan rond. Hier bij BVC zijn er nu 5 opgehangen. En het is de bedoeling dat alle sportclubs in de gemeente Bergendal allemaal 5 voor niks krijgen. En als ze willen kunnen ze bijkopen voor €15.